Je hebt ooit eens een keer meegedaan naar het Nationaal Songfestival. Nou kon je in de bus wat gooien. Heb jij dat nog gedaan? Nee, helaas ben ik door een vuurwerkbom na een optreden 6 weken doof geweest aan mijn rechteroor. Afgelopen vrijdag was natuurlijk de laatste dag voor het inzenden. Maar door mijn doofheid en doordat ik van de KNO-arts niet mocht zingen, kon ik de studio niet in. En toen kreeg ik heel veel berichten. Je kan je ook opgeven als artiest. Maar ik ben er wel van overtuigd dat je het hele pakketje moet inleveren. Ingezongen en al. Het liefst al met een videoclip. Het hele verhaal compleet. Dat kon ik dit jaar niet voor elkaar krijgen door dat ongeluk. Het geeft ook niet. Het heeft allemaal zo moeten zijn. Ik ga het volgend jaar proberen. Ik wil heel graag voor Nederland uitkomen. En ik moet je eerlijk zeggen dat ik dat het liefst met het Nederlandstalige lied doe. Ik vind dat dat weer terug moet komen. En ik ben gewoon een echte Songfestival-fan. In 2003 heb ik het Nationale Songfestival mogen doen. Dus ik heb het allemaal al een beetje kunnen proeven. En ik vind dat wij in Nederland zoveel goede artiesten hebben, dat we ook moeten blijven insturen. Want wij bewijzen als klein landje wel dat wij echt heel veel goede artiesten hebben. Dus... Als je nou eens kijkt naar de laatste 20 jaar, dat we dus niet gewonnen hebben, wat vind jij dan het beste Songfestivalnummer? Van Linda Wagemakers. Ik vond de act compleet met de jurk. Ik vond het nummer fantastisch. Ik vond Esther Hart vond ik ook een van de betere. Wat ik onbegrijpelijk heb gevonden is dat Glennis Grace niet doorging met dat prachtige nummer. Maar ja, we kunnen blijven roepen dat het onbegrijpelijk is. Het blijft natuurlijk helaas een politiek spelletje. En daarom vind ik ook dat wij misschien moeten ophouden met de drang om te winnen. Natuurlijk moet je wel voor de winst gaan als je meedoet. Maar laten we nou in godsnaam gewoon laten zien dat Nederland een heel muzikaal landje is. En dat is eigenlijk de reden dat ik vind dat we moeten blijven insturen. En dat we ook heel veel goede vrouwen hebben, want bij de Songfestivals zijn heel vaak vrouwen. Ja, gek hè, want op de radio worden vrouwen heel weinig gedraaid. Is deze week naar boven gekomen na een onderzoek. Terwijl bij het Songfestival heel veel zangeressen gaan. Het is alleen niet bewezen dat die het beste doen. Dus om nou te zeggen, laten we inderdaad alleen de vrouwen insturen, dat zal je mij niet horen zeggen. Ik wil natuurlijk wel. Maar ik vond de 3J's vond ik ook een goed nummer. Dus weet je, ik zou niet zeggen, doe alleen maar vrouwen insturen.